Rick, trainingskamp in Horst vandaag afgesloten met een gelijkspel tegen Vitesse. Tevreden mee? Ja, ik heb goede dingen gezien van het elftal. Wat met name het meeste goed doet is de vechtlust die het elftal heeft laten zien. In de slotfase had er misschien nog wel een overwinning in gezeten, of niet? Ja, dat had er inderdaad in gezeten. We hadden nog 1-2 goede kansen. Maar overal vond ik het wel een verdiende uitslag. Als we terugblikken op deze hele week in Horst, hoe tevreden ben je daarover? Heel erg tevreden. De faciliteiten waren geweldig. We hebben twee fantastische velden tot onze beschikking gehad. We hebben een goede wedstrijd tegen AZ kunnen spelen, nu tegen Vitesse. Dus ja, ik ben heel erg blij daarmee. Je bent de hele week samen met het team. Dan leer je natuurlijk spelers beter kennen. Je ziet ze elke dag aan het werk. Hoe tevreden ben je met hoe jullie er nu voor staan? Redelijk. Dat kan nog wel beter. Dat moet ook nog beter om top te zijn. Maar ik ben wel tevreden met de stappen die we zetten. We zijn aan iets begonnen. We hebben een andere speelwijze ten opzichte van hoe het was. Nou, dat vergt wel natuurlijk wat aanpassing en tijd. Alleen als ik zie hoe de jongens daarmee omgaan, daar ben ik wel blij van. Je zegt we hebben stappen gezet. Wat is nu het grootste verschil met nu en toen je begon met de eerste training? Nou, je ziet nu over twee wedstrijden gezien dat we heel veel kansen creëren. En daar word ik wel heel blij van. Je ziet ook dat we momenten nog te weinig druk op de bal hebben. Waardoor we onszelf moeilijk maken en waardoor we kwetsbaar kunnen worden. Maar vandaag heb je ook al gezien dat we daar ook stappen in het maken zijn. En dat vind ik wel positief.